I need 9 Flemish speaking to help me. Ik heb 9 mensen nodig die Vlaams spreken. And I already, I need Rick. Ik heb Rick nodig. And yes, you can come up also, yeah, Greg. Jij ook, Gregory. And then let me see. The rest of them here is going to kind of be. I need yes. You come up. Kom jij ook maar naar voren? Huh? I think David is going to be able. He's going to rest a little bit. I mean, he's. Ik denk dat David een beetje rust mag hebben. Normally, I would have brought David up here, but he would just. Normaal had ik humiliate everybody else with his brilliance. Ook gevraagd, maar hij zou al de anderen misschien een beetje vernederen omdat hij zo geweldig is. Okay, now the rest of you, these were chosen. The rest of you choose yourself. Who would like to come? Deze werden gekozen, maar de rest van jullie, wie wil komen? Okay, you coming up? 1. Okay, ja, 2. jij, Yes, 2. come up. 3. Yes, come 3, up. kom maar. Where's another lady? Nog een andere vrouw. Yes, 4. Thank you for volunteering. Yes, 4. Ja, dank u wel. And your friend too. You come up. Yes. Jullie alle 2. Kom maar, kom maar. Yes, you just got chosen too. Kom maar. Let's give them a good hand. They volunteer. Geef ze een applaus. Ze hebben zich vrijwillig opgegeven. Okay, now what I need to do is everybody wave to me and smile. En nu wil ik graag dat iedereen even zwaait en glimlacht. I want all of you to come here. Jullie moeten hier allemaal staan. And we're going to test. En we gaan jullie testen. Do you need help? Heb je hulp nodig? Okay, just. What we're going to do now, we're going to test to see what you have learned during this conference. Wat we gaan doen is testen wat jullie geleerd hebben deze conferentie. So what I am very interested in is that. Dus ik ben heel erg geïnteresseerd in. What we have communicated, have you been able to receive it? Waar wij over gesproken hebben, hebt u dat kunnen ontvangen. And so what we're going to do is, all of you are going to stand in one line this way. Dus wat we gaan doen is dat jullie allemaal op een rij staan en naar die kant kijken. And I think, so we don't sneak here, can you turn off? Can we turn off the screen just for a moment? En kun je het scherm even afzetten? Or can you promise to not look at the screen? Of kun je beloven om niet naar het scherm te kijken? So when nobody cheat. Dus niemand kan vals spelen. Listen to the instruction. Luister naar de instructie. I will show the person down on the line. I will tap him on the shoulder. Ik ga een persoon in de lijn op zijn schouder of haar schouder kloppen. So all of you just wait until somebody tap you on the shoulder. Dus wacht allemaal totdat er iemand op je schouder klopt. The person will turn around and I will show the person certain movements. En die persoon zal zich omdraaien en dan ga ik bepaalde bewegingen aan die persoon tonen. You need to focus. Say focus. Je moet echt focussen. Dus and then you need to do exactly. Say the word exactly. En je moet precies doen. Precies. Say the word exactly. Zeg precies. Okay, very good. Exactly what I show, and then you show the next person, and the next person, and the next person. Dus als ik op je schouder klop, moet je precies doen wat ik doe, en dan moet je dat laten zien aan de volgende persoon. So my question is, how many of you believe they are able to do it? Dus mijn vraag is, hoeveel van jullie denken dat ze dat gaan kunnen doen? There is not much faith in this room. Er is niet zoveel geloof in deze zaal. How many of you believe they're able to do it? Hoeveel geloven dat ze dat zullen kunnen doen? I have never seen anybody being able to do it. Ik heb nog nooit iemand gezien die dat echt goed kon doen. Now my question is, how many of you believe they can do it? Wave en nu is mijn vraag, hoeveel geloven dat ze dat gaan kunnen doen? Do you want me to put some more doubt into the room? Willen jullie dat ik nog wat meer twijfel zaai? Okay, so you are not allowed to talk. Dus jullie mogen niet spreken. Everybody stand on a line. Iedereen op een rij. Even Rick, there is no exception. Zelfs Even Rick has to stand on a line. Geen uitzondering, Rick. Even if you're Papa God's favorite one, like Rick, you have to stand in line. Als je de favoriet bent van Papa God, zoals Rick, dan moet je in de rij gaan staan. So are you ready? Dus zijn jullie klaar? Breathe in, breathe out. Relax. Adem in, adem uit. Don't be nervous right now, okay? Wees ontspannen, je moet niet zenuwachtig zijn.
Let's give them a good applause. Geef ze You maar wait. een applaus. I'm going to show all of you so that you can see. Ik ga jullie allemaal laten zien, zodat jullie het kunnen zien. So this is the test. Dit is de test. I want all of you to be able also to see. Ik wil dat jullie mij allemaal kunnen zien. So my question is, I want to first of all, I want you to show me exactly what I showed the lady. Ik wil dat je precies laat zien wat ik aan die vrouw heb laten zien. Because David and I, we have this test. Want David en ik hebben die test. What we have communicated here, we expect to be seen here. Wat we hier communiceren, verwachten we hier ook te zien. So do you think that's what I get to see? Dus denk je dat Okay, let's dat is check. wat ik zie? You Oké. tap me and show me exactly. Dus klop op mijn schouder en toon precies wat je gezien hebt. I'm so sorry. Let me show you. Ik ga het u tonen. Watch. I tapped him on his shoulder. I hold up my hand. I went down. I picked up an apple. I breathed on it 3 times. I dried it on my shirt 3 times. I took the apple on the head. I took a bow and an arrow and I shot the apple. Let's give him a good hand. Dus ik had een appel in mijn hand, ik pakte het, ik blies er 3 keer op. Ik droogde hem aan mijn schouder, ik deed op het hoofd, 3 keer drogen. En dan op het hoofd en dan schoot ik hem af met een pijl. So what happened? Dus wat is er gebeurd? What happened? Wat is er gebeurd? Wow. Give me one key word. Why did this not happen? Geef mij 1 sleutelwoord. Waarom is dit zo niet goed doorgegeven? What happened? Wat is er gebeurd? They were called to focus, Ze moesten zich focussen concentrate. en zich concentreren. Some simple movement. Een eenvoudige I beweging. hold my hand. Ik hield mijn hand zo. I picked up the apple. Ik raapte de appel op. Breathed on it 3 Ik times. blaasde er 3 keer op. Dried it on my shirt 3 Ik times. droogde het 3 keer op Put met it on mijn the hand. head. Ik zette het op het hoofd. I went and got the bow and the arrow and I shot the En apple. toen nam ik een boog en pijl en ik schoot de appel af. Why do you think that it started to fall? Waarom denk je dat het een beetje uiteenviel? Was it focus? No. Was er focus? Was it Nee. commitment? No. Lag het aan commitment of toewijding? Nee. What was it? Wat was het dan? It's too hot upstairs. Yeah, he said it was too hot Het is te upstairs. warm hier, zegt hij. Too much anointing up here, isn't Te it? veel zalving hier. I just want to give you this. Yes? What do you think? Wat denk je? What did he say? They didn't really show it right to me. They didn't show it right to you. You know, you're right, they didn't. They messed it up for you. Ja, het klopt. Ze hebben het al verprutst voor u. And I'm having a lot of fun with this. En ik heb hier veel plezier mee. One of the biggest reasons I did it was for us to laugh. En een van de grootste redenen waarom ik het gedaan heb, is om te kunnen But lachen. the second reason I did it, Maar de tweede reden waarom ik het gedaan heb, it is totally possible for you to have an encounter. omdat het heel erg mogelijk is voor u om een ontmoeting te hebben. And by the time you're home, En tegen de tijd dat je thuis bent, that the Jesus you have experienced is not necessarily what people are seeing. is de Jezus die je hebt ontmoet, is niet noodzakelijk de Jezus die mensen zien. So I just want to put a couple of principles. How can we get this original Jesus
Dus hoe kunnen we deze originele Jezus, oorspronkelijke Jezus, so that everyone in Belgium and Europe can see that Jesus. zodat iedereen in Europa en België die Jezus kan zien? Because most people in Belgium have a picture of Jesus that looks like this. Want de meeste mensen in België hebben een beeld van Jezus dat er zo uitziet. And what has happened? En wat is er gebeurd? Why does the world have a picture instead of the original Jesus? Waarom hangt er een beeld aan de muur in de plaats van het oorspronkelijke beeld van Let me Jezus? just give you a simple picture. The key word is understand. Say understand. Laat mij een eenvoudig beeld geven. Het belangrijkste woord is begrip. Zeg begrijpen. The people didn't understand. De mensen begrepen het niet. And if you don't understand, you cannot value something you don't understand. En als je het niet begrijpt, dan kun je het ook niet naar waarde schatten. And when I say understanding, it's not information or knowledge. En als ik zeg begrijpen, dan is het niet informatie dat je daar de kennis van It hebt. is the experiential. Maar het is dat je het ervaart. I could increase this with 90% if I just gave them the understanding. En ik zou dit 90% beter kunnen maken als ik hun ook het begrip had If the gegeven. person knew what I'm about to do, I'm holding up my hand. If I describe, I'm picking up an apple. If they understood the William Tell what I was giving. Als ze begrepen wat ik aan het doen was en ik zei van ik hou nu mijn hand omhoog. So what you can understand, Wat je kunt begrijpen, what you cannot understand, wat je niet begrijpt, you cannot value. kun je ook niet naar waarde If you schatten. don't know how to value, you don't know how to steward, how to take care of it. En als je de waarde ervan niet kent, dan ben je ook geen goede rentmeester. Dan kun je er niet goed zorg voor dragen. Mark 4:13 says, if you do not understand this parable, Marcus 4 vers 13 zegt, als je deze gelijkenis niet begrijpt, you will not understand the parables. dan zul je de gelijkenissen niet begrijpen. What does it say? If you do not capture this parable of the kingdom, the rest of the kingdom will never make sense. Als je deze vergelijking of gelijkenis van het koninkrijk niet begrijpt, dan gaan de rest van die gelijkenissen ook niet een betekenis voor je hebben. What is that parable? Wat is die It is gelijkenis? about the sower. Het is over de zaaier. And you can have the best sower. En je kunt de beste zaaier I can hebben. even give you the best seed. En ik kan je zelfs het beste zaad It can be a geven. seed of hope, a seed of love. Het kan een zaad van hoop of liefde I can zijn. even give you the seed of truth. Ik kan je zelfs het zaad van waarheid geven. Instead of what is true, I can give you the seed of truth. En in de plaats van wat is waar, kan ik u het zaad van waarheid I'm going to geven. be focused. Ik ga gefocust I'm going to zijn. be committed. Ik ga toegewijd But zijn. if I don't understand Maar als ik het niet begrijp, the soil de grond and all kingdom matters is matters of the heart. en alles wat ertoe doet in het koninkrijk, dat zijn de zaken van het hart. If you have a seed Als je een zaad hebt in the soil, en je plant het in de grond. so sower, seed, soil. Dus de zaaier, het zaad en de grond. So if I hold a seed in my hand, Als ik dit zaad in mijn hand hou, and I know it's people, but they put the camera on the seed. maar kijk maar naar het zaad, niet naar... Ik weet dat het eigenlijk mensen And I voorstelt. would say, what do you see? En als ik zeg, wat zie je? Somebody said, well, I see nothing. En dan zeggen mensen misschien, ik zie niets. Somebody else says, I see a seed. En iemand anders zegt, ik zie een zaad. But somebody else said, no, I see a tree. En iemand anders zegt, nee, ik zie een boom. Somebody said, no, I see a forest. En iemand anders zegt, ik zie een bos. Somebody else says, no, I see a paper industry. En iemand anders zegt, nee, ik zie een papierfabriek. Somebody said, no, I see an orange juice factory. En iemand anders zegt, nee, ik zie een fabriek waar ze appelsiensap maken. All of that potential is in that seed. En al dat potentieel zit in dat zaad. There's enough potential, omnipotent. There's enough seed in you to change Belgium and Europe. Er is genoeg potentieel of zaad binnenin je om België en Europa te veranderen. So, I just put it, what I don't understand, I don't know to value. Dus als ik het niet begrijp, dan kan ik het ook niet naar waarde But schatten. if I give you this ring and you think it is glass, you will take care of it differently than if you knew it was a diamond. Als ik je deze ring gaf en je denkt dat het glas is, dan zou je er anders zorg voor dragen dan dat je weet dat het een diamant is. And you've been giving some diamonds. En er zijn wat diamanten aan u gegeven. By valuing, how do I take care and steward what God gave me? En als je het naar waarde schat,
dan hoe kun je er dan zorg voor dragen en een rentmeester zijn van wat God aan u gegeven heeft? Because in the negative, what I don't understand, I don't know the value. Want het negatieve is, als ik het niet begrijp, dan schat ik het ook niet naar waarde. What I don't know how to value, I don't know how to steward, how to take care of what was given to me. En waar ik geen waarde aan hecht, daar kan ik ook geen zorg van dragen of een goede rentmeester zijn. What I don't know how to steward and to become, I don't know how to multiply. En als ik niet goed weet hoe ik een rentmeester ervan moet zijn, dan weet ik ook niet hoe ik het kan vermenigvuldigen. And if I'm not able to multiply it, I don't get authority over it. En als ik het ook niet kan vermenigvuldigen, dan heb ik er ook geen autoriteit over. But let me put it in the positive. Maar laat het mij nu in het positieve zeggen. What I do understand, Wat ik wel begrijp, I value. dat schat ik naar waarde. What I value, I steward, I take care of it. Wat ik naar waarde schat, daar heb ik rentmeesterschap over en daar draag ik zorg voor. Nothing is going to separate me from His love. Niets zal mij scheiden van zijn liefde. God is good and He's good all the time. God is goed en hij is goed altijd. And I'm loved. En ik ben geliefd. The moment we've had in His presence here should be memory stones. En dat moment dat we in zijn tegenwoordigheid hebben gehad, dat zou een stapsteen, een herinnering moeten zijn. But don't wait to the next event. Maar wacht niet tot de volgende gebeurtenis. In chair number 2. En in stoel nummer 2. If I was suddenly now here, you want to say, give me an impartation of love. En als ik daar zou zitten, dan zou je zeggen, geef mij een overdracht van liefde. And I could give you an encounter with love. En ik zou u een ontmoeting met liefde kunnen geven. But in chair 1, I give you a seed of love. Maar in stoel nummer 1 geef ik u een zaad van liefde. That goes in the soil. En die gaat in de grond. That becomes a tree. Het wordt een boom. That becomes a garden. Het wordt een tuin. That bears fruit. Draagt vrucht. So the rest of your life you will live. So if I squeeze you, love is coming out. Dus de rest van je leven, als je verdrukt zou zijn, dan komt er liefde uit. Joy is coming out because you have a seed of joy. En vreugde komt eruit omdat je dat zaadje van vreugde hebt. Instead of what is true, truth comes out because that's who you have become. En in plaats van wat is waar, komt er waarheid uit omdat je zo bent geworden. It's not just what I have, it's what I become. Het is niet wat ik heb, maar wat ik word. So what I do understand, Dus wat ik wel begrijp, I value. schat ik naar What I waarde. value, I steward. En wat ik van waarde vind, daar ben ik een goede What I rentmeester steward now, over. I multiply. En waar ik een rentmeester over ben, dat vermenigvuldig ik. Give it away. Geef het weg. Multiply it. Vermenigvuldig het. Multiply love, joy, peace. Vermenigvuldig liefde, vrede en vreugde. If you've been touched, start to touch. Als je aangeraakt bent, raak dan ook anderen aan. Oh, I got so much this morning. Ik heb vanmorgen zoveel ontvangen. I got so many seeds. Ik heb zoveel zaadjes I also had gekregen. some prophetic words from David. Ik had ook profetische woorden gekregen van We will David. process. En in een proces. And I will make sure I get the DVD of the prophecy. En ik zal ervoor zorgen dat ik die DVD van die profetie My krijg. office will transcribe every word. In mijn kantoor schrijven ze elk woord op. And then we will put it on my iPad. En dan zetten we het op mijn iPad. And then on my iPad I will watch it. En dan op mijn iPad kijk ik I ernaar. have pictures of you. Ik heb foto's van u. I took pictures of the people from Congo when we were dancing. Ik nam foto's van de mensen uit Congo toen ze aan het dansen waren. Why? Waarom? Because I can be in a hotel room in Pakistan. Omdat ik in een hotelkamer kan zijn in And Pakistan. in a moment I look at my phone. En op een moment kijk ik dan naar mijn telefoon. And my family in Congo. En mijn familie in Congo They start to bring me in. beginnen mij binnen te brengen. Are you getting it? Begrijpt u het? Because I cannot lose a moment. Want ik kan geen moment verliezen Oh, my sister. met mijn zus. Just that sweetness. Die zoetheid. She's in love. Zij is verliefd. And that just the environment starts to change from that sweetness. En de omgeving begint te veranderen vanuit die zoetheid. That was the lamb. Dat was het lam. But when it came across, suddenly there is a roar coming out of it. En opeens komt er dan een brul, een schreeuw uit. People do not realize within that lamb there is this powerful lion. Want mensen realiseren zich niet dat in dat lam ook een krachtige leeuw is. So I captured that lamb. Dus ik heb dat lam vastgelegd. If I continue right afterwards, I know exactly which direction. Als ik daarna verder ga, dan weet ik precies in welke richting ik moet gaan. And so I'm going to use about 30 minutes. Dus ik ga ongeveer 30 minuten gebruiken. What I'm doing now is the last session I wanted to have fun. En de laatste sessie wil ik plezier hebben. But I'm interested from a seed.
to become a tree, to become a forest. En ik ben geïnteresseerd in hoe een zaadje een boom en een bos kan worden. Are you getting it? Begrijpt u het? So let me get back to my 3 chairs. Dus laat ik mij teruggaan naar die 3 stoelen. I'm not going to teach about the 3 chairs. Ik ga geen onderwijs geven over die 3 stoelen. But I love when you carry the 3 chairs, you sat here. Maar toen je die 3 stoelen droeg, toen zat je hier. Because of remembrance. Omdat je eraan moest denken. He asked me a couple of questions. Hij stelde mij een paar He said, vragen. why did you do that when you pray for people? En hij zei, waarom doe je zo als je voor mensen bidt? Oh, he said, to distract them. Ik zei, om hen af te leiden. Because when I look at their eyes, Want als ik in hun ogen kijk, I suddenly see that I have to go through their mind to touch their spirit. dan zie ik dat ik door het verstand moet gaan om So de I just geest do te this to raken. distract. Dus ik doe dat om hen af te leiden. So that my seed can go into their heart. Zodat mijn zaad in het hart kan gaan. Why did you do this? Waarom deed je zo? To break, because sometimes when they do this, it's just a staring here. I wanted to go inside with that seed, to the soil, to the heart. Soms kijken mensen, maar ik wil dat doen omdat het zaad dan echt binnen gaat. There is nothing spiritual about it except for there's just something practical. Er is niets geestelijk aan, maar het is praktisch. Because in the chair 2, Want in stoel nummer 2, when God speaks, wanneer God spreekt, it has to filter its way through your soul to touch your spirit. het moet door je ziel filteren om je geest te raken. But in chair 1, Maar in stoel nummer 1 it is spirit, soul, body. is het geest, ziel, lichaam. And from there is life coming out of you. En daar komt er leven uit je. So if I can in a moment just get you from chair 2 into 1, I plant seed in. Dus als ik je van in één moment van stoel 2 naar stoel 1 kan krijgen, dan zet ik het zaadje erin. Sometimes even in the Muslim world, I don't have a chance to speak. En soms ook in de moslimwereld, wanneer ik niet de mogelijkheid heb om te spreken. This place can be full of darkness and fear. Deze plaats kan vol zijn van donkerheid en angst. I do the same. I'm just going in here and making sure that I become love. En ik doe hetzelfde. Ik ga naar binnen en ik zorg ervoor dat ik liefde ben. Oh, I remember this one man and he was a radical. En ik herinner mij die ene man, hij was een radicaal persoon. He would cut my throat in a second. Hij zou mijn zo de keel kunnen oversnijden in een seconde. And I've seldom experienced so much hatred. En ik heb zelden zoveel haat ervaren. But I just need to make sure at that moment to go right to Papa. En op dat moment moest ik er zeker van zijn dat ik recht naar papa ging. And then my question is, I look forward. I have actually a picture on my phone. I look forward to see if the love in me is greater than the anger and hatred in him. En ik heb er zelfs foto's van en ik kijk er naar uit om te zien of de liefde in mij groter is dan de angst of de boosheid in hem. I have a picture when he just melted in love without saying one word. Ik heb een foto van dat hij helemaal gesmolten was door die liefde zonder één woord te zeggen. Well, a room like this, a Sharia law college. In een zaal zoals deze, dus een universiteit waar ze de Sharia-wetgeving onderwijzen. I believe even in Europe that probably 80% of the revival in Europe would be covert. En ik geloof dat zelfs in Europa 80% van de opwekking bedekt zal zijn. And 20% would be overt. En 20% zal openlijk zijn. Because people are so used to chair number 2. Want mensen zijn zo gewoon aan stoel nummer 2. So they have this immune system against. Dus ze hebben dat immuunsysteem tegen. And we need to go underneath the radar to change the environment. En wij moeten onder de radar gaan om de omgeving te veranderen. So when people have encounter with a goodness and love and they start to ask questions. Dus wanneer mensen een ontmoeting hebben met die goedheid en liefde en ze beginnen vragen te Instead stellen. of us trying to give them answers. En in plaats van dat wij dan de antwoorden I geven. love to see the PhDs is just getting on their face before Jesus. Ik hou ervan om de mensen met een doctoraat op hun aangezicht te zien voor Jezus. My favorite thing is to plant a seed into their soil without them knowing it. En wat ik heel erg leuk vind is om een zaad in een grond te planten zonder dat ze het And weten. watching them being just transformed. En te zien dat ze gewoon They veranderd cannot worden. even control it. Ze kunnen er niets aan doen, ze kunnen Their niet perfect controleren. love is starting to grow and they start to love people and they have only been full of hatred. Die volmaakte liefde begint te groeien en daarvoor hadden ze alleen maar haat. And I know theological, some people would struggling with this. En ik weet theologisch dat sommige mensen daar moeite mee Because hebben. in chair 2 we'll learn you have to pray a prayer. Want in stoel 2 leren we dat je een gebed moet bidden. But the Bible says the gospel of the kingdom is like a seed. Maar de Bijbel zegt dat het evangelie van het koninkrijk is zoals een zaad. You can send so many seeds of goodness and kindness in Europe that
that it will lead to mass repentance. Je kunt heel veel zaadjes in Europa zaaien, zodat het zal leiden tot massale bekering. Listen, Luister. I am not saying that we shouldn't be overt and share Jesus. Ik zeg niet dat we openlijk dat we dat niet moeten doen, openlijk Jezus delen. I'm just saying we need to learn how to be covert. Ik zeg gewoon dat we ook moeten leren om hoe we dingen moeten doen die een beetje bedekt. We need to represent heaven. We moeten de hemel laten zien. In a supernatural, natural way. In een natuurlijke manier. We need to speak the language of love in a way that the blind eyes can see and the deaf ears can hear. We moeten de taal van liefde spreken, zodat de blinde ogen kunnen zien en de dove oren kunnen horen. And it is amazing to be able to walk into a room with transvestites, transgender. En het is fantastisch om in een ruimte binnen te komen met transgenders en travestieten. In chair number 2, it would be a problem. In stoel nummer 2 zou het een probleem Chair zijn. number 1, it is a promise. En in stoel nummer 1 is het een belofte. And just watch in a matter of moments they just melt. En kijk, in een paar momenten smelten ze And gewoon. then that 5-year-old boy that was being abused. En dan die jongen van 5 jaar die misbruikt was. Love touches. De liefde raakte aan. And then suddenly the 12-year-old boy that ran away from home. En die 12 jaar oude jongen die wegrende van huis. Whatever's the root issue. Wat ook het probleem is in de kern, It changes. het verandert. So I wanted to share a very short message. Ik wil een heel korte boodschap delen. And I have this rod with me. Say rod. En ik heb deze stok met mij. Zeg stok. Do you remember Moses? Herinner je je Mozes? I'm going to tell you a short story about Ik Moses. ga u een kort verhaal over Mozes vertellen. Are you okay? Vindt u dat oké? Just wave to me. Zwaai dan even. So here is the question. Mozes he was born during a very special time. werd geboren in een heel speciale tijd. This time will remind us a lot about Europe. En die tijd herinnert ons aan Europa. Most of the people has become captive by the world system. De meeste mensen zitten vast in het wereldse systeem. Actually, Egypt was in control of the world. Eigenlijk had Egypte de controle over de wereld. The Egyptian system had taken over. En het Egyptische systeem had alles And overgenomen. God's people have become slave to Egypt. En Gods mensen waren slaven in Egypte. But God is a covenant-keeping God. Maar God is een God die zijn verbond And he has houdt. not forgotten his covenant. En hij had zijn verbond niet vergeten. And after years and years of living in slavery, En na jaren en jaren van in slavernij God te never leven. intended for us to be slave to the world system. God had nooit de bedoeling dat we slaven waren van het wereldse He had the systeem. promised land for us to live in. Hij had het beloofde land voor ons dat we daarin konden wonen. This is a land of promise. Dit is het land van And he belofte. is a promise keeper. En hij is iemand die zijn And beloftes anything houdt. less than the promised land, including the wilderness, En alles wat minder is dan het beloofde land, inclusief de wildernis. you don't have to be 40 years in the wilderness. Je hoeft geen 40 jaar in de wildernis te zijn. Jesus was 40 days in the wilderness. Jezus was 40 dagen in de wildernis. But if you don't understand, Maar als je dat niet begrijpt, you will not value. dan zul je dat niet naar waarde And you schatten. have to do the same test over and over and En over. dan moet je dezelfde test opnieuw en opnieuw doen. The good news, Het goede he nieuws, doesn't kick you out. hij smijt je er niet uit. The bad news, Het slechte you nieuws, have to do the same test over and over again. je moet diezelfde test opnieuw en opnieuw doen. Are you okay? Begrijpt u dat? So Moses is coming in and he is a little baby boy. Dus Mozes kwam en hij was een kleine baby. 2 years old. 2 jaar oud. Because all God is needing just one person. Want alles wat God nodig heeft is één And persoon. then eventually bring some other people around. En dan brengt hij er ook nog wat andere mensen But God bij. is looking for somebody that can help to take these people and set them free. En God is op zoek naar iemand die deze mensen kan brengen, So, verder brengen en vrijzetten. When I saw the painting of breaking the chains, Dus toen ik dat schilderij zag van could- de kettingen die breken. I could feel all over Europe of people are just chained in fear or they're chained and God wants them free. En ik kon voelen dat mensen in heel Europa vastzitten in kettingen en God wil ze The vrijzetten. heart of the Father, I could feel the same cry in the heart of the Father. I don't want my people Ik voelde diezelfde roep in het hart van de Vader. Ik wil niet dat to mijn be under the mensen slavery of Egypt. in de slavernij van Egypte zitten. I want my people free. Ik wil dat mijn mensen vrij zijn. When Moses is 2 years old, Toen Mozes 2 jaar oud was,
The devil is picking up the assignment. Begrijpt de duivel dat er een opdracht So is. Lucifer, the devil is trying to kill all the baby boys. Dus Lucifer, de duivel, probeert alle kleine jongens te doden. I have said that where the devil has attacked you is connected to your greatest assignment. Ik heb gezegd dat waar de duivel je aanvalt, dat is verbonden met je grootste opdracht. Actually, where the serpent has bitten you is where you have the greatest authority. Waar de duivel je gebeten heeft, daar heb je de grootste autoriteit. Amen. So here he's trying to kill all baby boys. Dus hij wil alle babyjongetjes doden. Why do we have the attack against marriages? Waarom is er een aanval op huwelijken? Why do we have attack against the unborn? Waarom is er een aanval op kinderen die niet geboren The zijn? enemy knows about the destiny. De duivel weet de plannen, hun toekomst. He knows about the greatest move the world has ever seen. Hij kent de grootste beweging die de wereld ooit gezien heeft. And he knows he's trying, if he can stop the unborn, the future generation. En hij weet als hij degene kan stoppen die nog niet geboren zijn, de toekomstige And if he can generatie. destroy the family, En als hij de families kan vernietigen, then the world will be an orphanage. dan zou de wereld een weeshuis zijn. Are you okay? Begrijpt u het? So here is the story. Dus dit is het verhaal. Moses is 2 years old. Mozes is 2 jaar oud. He ended up actually going down the Nile. En hij gaat over de Nijl. And then a princess picks him up and says, a baby boy. En een prinses neemt hem op en zegt, oh, een The devil is babyjongetje. trying to kill him. De duivel probeerde hem te And they're trying to doden stop him. en hem te stoppen. The princess brings him into Pharaoh's home. En de prinses brengt hem in het huis van de farao. So Moses grows up in Pharaoh's home. Dus Mozes groeit op in het huis van de In the farao. kingdom of darkness. In het koninkrijk van In the duisternis. palace of the kingdom of darkness. En in de kracht van het koninkrijk van It's duisternis. like being raised inside ISIS headquarters. In het paleis. En het is alsof je opgroeit in het hoofdkwartier van ISIS. He learned the language of Egypt. Hij leerde de taal van He learned the Egypte. culture of Egypt. Hij leerde de cultuur van He learned the Egypte. economy of Egypt. Hij leerde de economie van He learned Egypte. everything about the world system. Hij leerde alles over het wereldse For 40 systeem. years. 40 jaar lang. Then he gets qualified. En toen werd hij gekwalificeerd. He gets ordained. En hij krijgt een diploma. The problem, Het probleem. the first day of his ordination, he kills an Egyptian. De eerste dag dat hij het diploma kreeg, doodt hij een Egyptenaar. So my rule number 1, Dus mijn regel nummer 1. first day of ordination, don't kill anybody. De eerste dag dat je je diploma hebt, dood dan niemand. And then the second day, En dan de tweede dag 2 brothers are fighting. waren de 2 broers aan het And vechten. they say, you're going to do to us what you did to Egyptian. En ze zeiden ga je bij ons hetzelfde doen als wat je met die Egyptenaar hebt gedaan. And for the next 40 years, En de volgende 40 jaar he ends up as a shepherd. wordt hij een herder. He ends up taking care of sheep. Hij draagt zorg voor schapen. He's called for destiny. Hij is geroepen met een bestemming. He's called for the promised land. Hij is geroepen voor het beloofde land. He's called to take 3 million people from chair 3 to chair 1. Hij is geroepen om 3 miljoen mensen van stoel nummer 3 naar stoel nummer 1 te brengen. Are you getting it? Begrijpt u But dat? then in the middle of it, Maar daar middenin, 40 years, 40 jaar, he has a rod, heeft hij een staf. shepherd's rod. De staf van een herder. If you ask Moses, who are you? Als je aan Mozes zou vragen, wie ben je? He will say, I'm a shepherd. Dan zou hij zeggen, ik ben de What do you herder. do? Wat doe je? Well, I take care of sheep. Ik draag zorg voor schapen. What do you have in your hand? Wat heb je in je hand? And that's my question this afternoon. En dat is mijn vraag aan u deze middag. That's the message this afternoon. Dat is de boodschap van deze And it's just namiddag. one of my practical messages here En dat is een van mijn praktische boodschappen that I hier, want to release over us. die ik over ons vrij wil zetten. What do you have in your hand? Wat heb je in je hand? What do you have in your hand? Wat heb je in je hand? Don't focus on what you do not have. Focus niet op wat je niet hebt. Focus on what you do have. Focus op wat je wel hebt. What do you have? All we have is a lunchbox. Wat heb je? Alles wat we hebben is een boterhammendoos. 5,000 men plus women and children. 5000 mannen en ook vrouwen en And kinderen. all we have is loaves and fishes. En alles wat we hebben is broden en een paar vissen. If you can see what you have Als je kunt zien wat je hebt, instead of what you don't have, in plaats van wat je niet a hebt, miracle is about to start. dan zal er een wonder gebeuren. What do you have in your hand? Wat heb je in je hand? I got a rod, Ik heb een staf. shepherd's rod. De staf van een herder. It is my identity. Het is mijn It's my identiteit. protection. Het is mijn bescherming. It's my provision. Het is mijn voorziening. It is everything. Het is alles. So now we go to Exodus 3. Dus nu gaan we naar Exodus hoofdstuk 3. After 40 years, Na 40 jaar.
Moses doesn't know how to speak. weet Mozes niet hoe hij moet spreken. He stutters. Hij stottert. And then eventually has a burning bush experience. En dan uiteindelijk heeft hij ervaring met de brandende braamstruik. And through this encounter. En door die ontmoeting. And again, some of us have had encounters here, but we have not been able to bring it down there. En sommigen van ons hebben hier ontmoetingen gehad, maar we zijn niet in staat geweest om het naar daar te brengen. But Moses here, now this is the school. Maar Mozes, dit is de school. So Exodus 4. Dus Exodus hoofdstuk 4. God reveals himself. God laat zichzelf zien. Moses is saying, God, what am I going to say to the people? Mozes zegt, wat moet ik zeggen tegen de mensen? What am I going to say to Pharaoh? Wat moet ik zeggen tegen de farao? And he says, say that I am have sent you. En zeg dat ik ben u gezonden heeft. I want you to know that is not good grammar. Ik wil dat je weet dat dat niet een leuke oma is. If I were Moses, say, God, that's not good grammar. Ah, sorry. Grammatic. Sorry, dat is geen goede grammatica. I am have sent. Ik ben heeft u gezonden, dat is geen goede grammatica. But see this. Maar luister hier. I am. Ik ben. I am have sent you. Ik ben heeft u gezonden. Before we leave this afternoon, you're going to know I am have sent you. En voordat we hier weggaan deze namiddag, zul je weten dat ik ben u gezonden heeft. And I know the question is going to be, you are what? En de vraag zal zijn, jij of wat? I am. Ik ben. I am your healer. Ik ben je geneesheer. I am your strength. Ik ben je sterkte. I am your authority. Ik ben je autoriteit. I am your abundance. Ik ben je overvloed. I am your freedom. Ik ben je vrijheid. I am your joy. Ik ben je vreugde. I am your promise keeper. Ik ben degene die I de beloftes am, houdt. I am. Ik ben. And the only response back again is, you are. En het enigste antwoord is, u bent. You are my healer. U bent mijn You are my geneesheer. promise. U bent mijn belofte. Why do I share that? Because you're about to see it. Waarom deel ik dat? Omdat je dat zult zien gebeuren. I'm just giving you the 30-day challenge. Ik geef u die 30 dagen uitdaging. Because if I can get you 30 days Want als ik u 30 dagen to understand kan laten begrijpen, value, waarde, steward, rentmeesterschap, multiply, vermenigvuldiging, you're going to get authority. dan ga je autoriteit How many krijgen. here would like to have authority? Hoeveel willen autoriteit? What would the rest of you want? En wat wil de rest van jullie dan? So Moses is coming in Exodus 4. Dus Mozes komt in Exodus hoofdstuk 4. Just tell him I am have sent you. Zeg hun gewoon dat ik ben u gezonden I heeft. make the story short. Ik zal dat verhaal kort maken. God says, Exodus 4. God zegt, Exodus And 4. write down verse 17 and 20, two significant verses. Schrijf op vers 17 en vers 20, dat zijn twee belangrijke In versen. the Philippines, I get to do 8 hours of this. In de Filipijnen doe ik hier 8 uur over, Because I get the chance to talk about the rod, God's rod. want ik kan spreken over de staf van God. From your rod to God's rod. Van uw staf naar Gods staf. From your ability to God's ability. Van jouw mogelijkheden naar Gods From mogelijkheden. your weakness to God's strength. Van jouw zwakheid naar Gods sterkte. From your insufficiencies to God's abundance. Van jouw gebrek naar Gods overvloed. It's also going from truth to truth. Het gaat van waar naar waarheid. Who are you, Moses? I'm a shepherd. Wie ben je, Mozes? Ik ben een herder. Well, God sees a deliverer. He sees a world changer. Maar God ziet een bevrijder, iemand die de wereld The verandert. truth is he is a shepherd. Het is waar dat hij een herder is. The truth is he is a leader to deliver 3 million people into the promised land. En de waarheid is dat hij een bevrijder is die 3 miljoen mensen naar het beloofde land heeft So are we gebracht. ready? Dus ben je er klaar voor? Moses, what do you have in your hand? Mozes, wat heb je in je hand? Exodus 4. Exodus 4. Moses says, I got a rod. En Mozes zegt, ik heb een staf. Well, what kind of a rod? Ja, wat voor soort staf dan? This was 10 years ago. Dat was 10 jaar geleden. My spiritual father said, Leif, Mijn geestelijke vader zei, Leif, I didn't know I was in chair 2. ik wist niet dat ik op stoel nummer 2 zat. He said, what do you have in your hand? En hij zei, wat heb je in je hand? Papa, I got a ministry. Papa, ik heb een bediening. Worldwide ministry. Een bediening voor de wereld. We have big budget. Met een groot budget. We have staff. We hebben mensen die voor ons I got some werken. health problems. Ik heb wat problemen met mijn gezondheid. I've been on opiates, pain medication for 11 years. Ik gebruik al lang But my pijnmedicatie. calling is to going into the promised land. Maar mijn roeping is dat ik in het beloofde land ga. And he said something to me. That's how this school started. En hij zei iets tegen mij en zo is die school begonnen. He said, son,
Hij zei, zoon, in the next 30 days, in de volgende 30 you're going to dagen learn how to hold a rod, zul je leren hoe je een staf moet throw vasthouden, down a rod, hem moet op de grond gooien and pick up a rod. en weer op moet nemen. But if you pick it up too early, it's going to be a serpent. Maar als je te snel weer opneemt, zal het een slang zijn. I do not have the chance to tell the whole story. Ik heb niet de kans om het hele verhaal te vertellen. But if you feel the pressure Maar als je die druk voelt, instead of his pleasure, in plaats van zijn vreugde, it is time for you to lay it down. dan is het tijd om het neer te leggen. Is it his ministry or your ministry? Is het zijn bediening of jouw bediening? I know I'm going to play with the English language. I'm challenging you. En nu ga ik You got an A+. spelen met de Engelse taal. Dat is een beetje een uitdaging voor mij. Moses, what do you have in your hand? Mozes, wat heb je in je hand? I got a rod. Ik heb een staf. Shepherd's rod. De staf van It's een my herder. identity. Het is mijn It's my identiteit. protection. Het is mijn It's every bescherming. 40 years it's been with me. En het is al 40 jaar dat ik die I heb. got a doctor in shepherdology Ik heb een doctoraat in herder and zijn. another one in radiology. En nog een andere in de staf hebben. The logic of the rod. Stafologie. And God says, I want you to lay it down. En God zegt, ik wil dat je het neerlegt. I can see Moses and said, but God, you don't understand. This has been with me for 40 years. En Mozes zegt, ja, maar ik heb dit al 40 jaar lang vast. You don't understand. This is my retirement. Je begrijpt niet dat dit mijn pensioen is. But God, you do not understand. This is my ministry. Maar God, u begrijpt niet dat dit mijn bediening is. It's been faithful to me. En het is trouw. Lay it down. Leg het af. But God, Maar God, and it's a very scary thing. en het is iets heel angstig. And it is not a one-time thing. En het is niet iets dat je één keer It moet is a doen. daily thing. Je moet het dagelijks doen. Eventually Moses, I can see him, and he lays it down. En Mozes, hij legt het af. When he does, the Bible says it becomes a serpent. En wanneer hij dat doet, zegt de Bijbel dat het een slang wordt. Do you remember? Herinner je je dat? Listen. Luister. Either it is his chair number 1 or it is his. Of het is zijn stoel nummer 1, of het is His or his. his of ze van hem of Becomes a serpent. het wordt een slang. Moses steps back. Mozes doet een stap achteruit. And here's the freedom. En dit is de vrijheid. This is the good news. Dit is het goede nieuws. I do not know even in my ministry, Ik weet het zelfs niet in mijn bediening, in my life, in mijn my leven, marriage, mijn my huwelijk, finances. mijn financiën. I don't know what I trust Ik weet niet wat ik kan vertrouwen, until I lay it down. totdat ik het kan neerleggen. Until you become free from it, you cannot be entrusted with it. Totdat je er vrij van wordt, kan het niet aan je toevertrouwd worden. If you feel the pressure of it and you feel the shaking, it's time to let go. Als je de druk voelt en je voelt het beven, dan moet je het loslaten. And come home. En thuiskomen. There's some good news here. Er is goed It nieuws is hier, practical. maar het is It's a praktisch. daily thing. I've done it since I came to Europe. Het is een dagelijks ding en ik heb dat gedaan sinds ik naar Europa kwam. Leif, what do you have in your hand? Leif, wat heb je in je hand? Got pain. Pijn. Lay it down. Leg het neer. Come home to my pleasure. En kom naar mijn vreugde. Come to my rest. Kom naar mijn rust. Come to me, all of you who are weary and heavy laden, and I'm going to give you rest. Kom naar mij allen die belast zijn en vermoeid zijn en ik ga je rust My geven. burden is easy and my yoke is light. Mijn last is licht en mijn juk is zacht. Can you see the difference? Zie je het verschil? So when all the poison, all the things from this world system that has come in has gone out, Wanneer al het gif van dat wereldse systeem dat daarin zit eruit is gegaan, the poisonous nature is gone. dan is die giftige natuur eruit. It maybe still look like a serpent. God says, I want you to pick it up. En dan ziet het er misschien nog steeds uit als een slang, maar dan zegt But God, when you ik pick wil it dat up, je het pick it up vastpakt. after the tail. Maar als je het opneemt, neem het dan bij de staart. This is not very good. Dat is niet zo goed. I'm a Norwegian. We don't have poisonous snakes. En ik kom uit Noorwegen en we hebben geen giftige slangen. But if I were to pick it up, Maar als ik het zou I would pick it vastnemen, up after the ears, if the snake have an ear. dan zou ik het achter de oren vastpakken als een slang oren heeft. Because I wouldn't want the business end loose. Want ik zou niet zo graag dat losse poison- eindje tegenkomen. But God says, pick it up after the tail. God zegt, pak het bij de staart. This requires faith. En daar heb je geloof voor nodig. And he picks it up. En hij neemt het op. And it changes nature. En het verandert van aard. Chair 1. Stoel nummer 1. Moses, Mozes, what do you have in your hand? wat heb je in je hand? I got a rod. Ik heb een staf. What kind of a rod? Wat voor soort staf? I got God's rod.
Ik heb Gods staf. I got God's ability. Ik heb Gods I got mogelijkheden. God's authority. Ik heb Gods I got autoriteit. God's Ik promises. heb Gods beloftes. I got your presence. Ik heb uw I got your tegenwoordigheid. peace. Ik heb uw vrede. I got your joy. Ik heb uw I vreugde. got your freedom. Ik heb uw I vrijheid. got you. Ik heb u. Wow. Wauw. Now we can begin. En nu kunnen we beginnen. So here's your assignment. Dus dit is uw opdracht. There's 3 million griping, complaining Jews. Er zijn 3 Joden die aan het klagen zijn. All they know is to think like slave and talk like slave and walk like slave. En alles wat ze weten is te denken als een slaaf, wandelen als een slaaf, You're going to take them on a spreken nice als een little slaaf. journey into the promised land. Je gaat ze meenemen op een kleine leuke reis of mooie reis in het beloofde land. Sounds like Mission Europe. Dit klinkt als een zending, missie voor Europa. Is it your business or is it his business? Zijn het jouw zaken of is het The zijn horses, zaken? when you have problem, is it yours or is it his? En het probleem is als het van jou is terwijl het eigenlijk van hem is. And this is a journey we have been on. En dat is een reis waar we op weg zijn. I remember one day I had this problem. En ik herinner me dat ik op een dag zo'n probleem I had. had this car. Ik had deze auto. I love cars. En ik hou van auto's. And I had all these problems with the car. En ik had al die problemen met de auto. And I finally went to Papa and I said, Papa, En ik ging uiteindelijk naar papa en ik zei, this car papa, gets me in chair number 2 all the time. deze auto brengt mij steeds terug naar stoel nummer 2. It's always in the shop. En het is altijd in de winkel. And it costs me all this money. Het moet altijd hersteld worden in een garage en ik geef er zoveel geld aan uit. And after I whine and complain, En toen ik aan het klagen was en zagen, this little voice said, zei deze kleine stem, Leif, why are you talking to me about your car? Leif, waarom spreek je tegen mij over jouw auto? Why are you asking me to bless what you are doing instead of doing what I am blessing? Waarom vraag je mij om te zegenen wat jij doet in plaats van te doen wat ik zegen? At that moment, not just the car, En dat is niet alleen de auto. from my marriage to my children to my home, it is all belonging to him. Mijn huwelijk, mijn kinderen, het behoort hem allemaal toe. So every time there's a problem, he has a problem. Dus elke keer als er een probleem is, heeft hij een probleem. My health issue is his issues. Mijn gezondheid, dat is ook zijn probleem als het niet goed gaat. And he is I am. En hij is ik ben. And I say you are. En ik zeg u bent. And the world says he is. En de wereld zegt hij is. He says I'm a healer. Hij zegt ik ben een I say geneesheer. you are my healer. Ik zeg u bent mijn geneesheer. Pakistan says he is a healer. In Pakistan zeggen ze hij is een geneesheer. 3 stories and we landed. 3 verhalen en dan gaan we First afsluiten. story. Eerste verhaal. We know he goes to Pharaoh and they are on a journey. They're coming in and We weten dat hij naar de farao gaat. Ze zijn op reis en 3 million of them, they are whining, complaining and fighting. So let's go back to chair 3. Let's go back to Egypt. En 3 miljoen mensen, ze klagen, ze maken ruzie en ze zeggen laten we teruggaan naar stoel nummer 3 naar Egypte. And finally Moses had enough. He's in chair 2. En opeens zegt Mozes, het is genoeg, hij zit op stoel nummer 2. I have this problem. God, ik heb een probleem. Those 3 million people, they are whining, complaining and fighting. I can't handle anymore. Die 3 miljoen mensen, ze klagen en zagen en vechten met elkaar. Ik kan het niet meer aan Why zo. am I sharing this? Because it's going to happen. Waarom deel ik dit? Omdat het gaat gebeuren. If God imparted patience to you, Als God u geduld heeft gegeven, I know how to test you. dan weet ik hoe ik je kan testen. Traffic in Brussels for some of us. Het verkeer in Brussel voor sommigen van ons. So when you get squeezed, what's in you comes out. Als je uitgeperst wordt, wat komt er dan uit? So, God, I have this problem. God, ik heb dit probleem. Excuse me, what do you have in your hand? Sorry, wat heb je in je hand? What do you have in your hand? Wat heb je in jouw hand? God, I don't have the time to talk about the rod. There's 3 million people. God, ik heb niet de tijd om over die staf te spreken. Er zijn hier 3 miljoen mensen. What do you have in your hand? Wat is er in je hand? Wat heb je in je hand? I got a rod. Ik heb een staf. What kind of a rod? Wat voor soort staf? And at that moment, En op dat moment something has changed. I'm back in chair 1. verandert er iets en ben ik terug in stoel nummer 1. I got your rod, God. Ik heb uw staf, God. This is a God's rod. Dit is een staf van God. This is God's anointing. Dit is Gods salving. This is God's wisdom. Dit is Gods This is wijsheid. God's power. Dit is Gods This kracht. is God's authority. Dit is Gods autoriteit. This is His freedom. Dit is zijn vrijheid. This is His promise. Dit is zijn belofte.
So what's the problem, Moses? Dus wat is het probleem, Mozes? I don't have a problem. Ik heb geen probleem. God, you have a problem. God, u hebt een probleem. You know those 3 million people of yours? Weet je, die 3 miljoen mensen van u? What are you going to do about it? Wat gaat u eraan doen? Can you see it? Ziet u dat? Next situation. Volgende situatie. Time goes along. De tijd gaat verder. I wish it was only 10 years ago I was finished. Ik wou dat nog 10 jaar en dan ben ik klaar. But many times when I get, Maar vaak als ik denk, am I your provider? Or ben ik uw voorziener? do you need to help me? Or Moet je mij helpen? do I know how to run my ministry? Of weet ik hoe ik mijn bediening moet organiseren? Is it my ministry or your ministry? Is het mijn bediening of uw bediening? Because sometimes, Leif, you act like it is your ministry. Want Leif, soms doe je alsof het jouw bediening is. Leif, is it my business or your business? Is het uw zaak of is het mijn zaak? Papa, it's yours. Papa, het is van u. So what's the problem? Dus wat is het probleem I dan? don't have a problem. Ik heb geen It's probleem. your business. Het is uw zaak. It's your wisdom. Het is uw It's wijsheid. your anointing. Het is uw It's zalving. your presence. Het is uw tegenwoordigheid. It belongs to you. Het behoort u toe. And I'm your son. En ik ben uw zoon. It is your gift. Het is uw gave. It's your voice. Het is uw stem. It's yours. Het is van u. Can you see it? Ziet u het? Can you see what could happen in Europe with just having this group of people with God's ability, God's power, God's authority? Zie je wat er zou kunnen gebeuren in Europa wanneer we Gods mogelijkheden en Gods kracht en Gods autoriteit hebben? This time, God, we have another situation. Deze keer, God, we hebben weer een probleem. Have you been there? Hebt u dat al eens meegemaakt? Wave to me if some of you have ever been there. Zwaai is als sommigen van jullie wel eens een probleem hebben gehad. Just wave. Zwaai dan maar The eens. rest of you need to pray for me afterwards because I really... En de rest van jullie moeten voor There's mij bidden daarna. only a few of you that are always like Jesus. Want er zijn maar een paar van jullie die altijd zoals Jezus Everyone zijn. you pray for are healed. Iedereen waar je voor bidt wordt genezen. You always live in shalom. Je leeft altijd in And shalom. congratulations for a few of you. Gefeliciteerd voor die paar mensen. We're glad for models. Jullie zijn goede modellen. This time the Red Sea is in the front. Deze keer staan ze voor de Rode Zee. And the whole army of Pharaoh is coming to kill. En het hele leger van de farao komt om te doden. I don't know if you saw the video. Ik weet niet of je die video gezien The hebt. one day when you saw all these people dancing and their faces was dancing in the spirit. Die dag waar ze allemaal stonden te dansen en hun gezichten schijnden in de geest. If I didn't know about the rod, I would be dead and all of our team would be dead. Als ik niet wist van die staf, dan zou ik dood zijn en ons hele team zou What dood do you zijn. do if 1,000 Muslims comes to kill you? Wat doe je als 1000 moslims komen om je te And doden? they're coming towards you. En ze komen naar je toe. Well, it depends what you have in your hand. Het hangt ervan af wat je in je hand hebt. And in a moment I went right in, I got your peace. En op een moment, ik heb uw vrede. And in less than 15 seconds, I got your presence. En in minder dan 15 seconden heb ik u And they tegenwoordigheid. were less than 5 meters away. En ze waren minder dan 5 meter And weg. heaven opened up, En de hemel opende zich. fell on them. En het viel op And they hen. started to dance in the En spirit. ze begonnen te dansen in de And their geest. faces started to glow. En hun gezicht straalde. Because my papa said, son, Omdat mijn papa zei, very zoon, quickly lay down heel fear. snel leg het af je angst. and pick up my perfect love. En neem mijn volmaakte liefde op. Again, the question, what do you have in your hand? Opnieuw die vraag, wat Moses said, I heb je in don't je want to talk hand? about the rod. Mozes zei, ik wil niet spreken over die staf. Red Sea De Rode Zee army is mad. en het leger is boos. If we go forward, we're going to die. If we go backwards, we're going to die. Caught between the rock and the hard place. Als we vooruit zullen gaan, gaan we sterven. Als we terug gaan, sterven we. We zitten in een onmogelijke situatie tussen twee moeilijke dingen. What do you have in your hand? Wat heb je in je hand? And Moses, he changes. En Mozes verandert. I got the rod. Hij zegt, ik heb die staf. What kind of a rod? Wat voor soort I got staf? God's rod. Ik heb Gods staf. I got God's authority. Ik heb Gods I got God's autoriteit. ability. Ik heb Gods The I mogelijkheden. am is on my side. De ik ben staat naast mij. And he takes the rod. En hij neemt die staf. The Red Sea just opens up. En de Rode Zee splijt in twee. This is normal Christian life. Dit is het normale christelijke leven. We've been abnormal for so long. When we hear about normal, we think it's strange. En we zijn al zo lang abnormaal geweest dat als we horen over het normale, dat we denken dat het raar is. This is what God is teaching us. Dit is wat God ons leert. And it's all grace. En het is allemaal genade. As soon as I feel pressure, lay down. Vanaf dat ik die druk voel, leg het When af. I get overwhelmed,
En als ik overweldigd word, I know who I am. weet ik wie ik I know ben. who my Father Ik is. weet wie mijn vader I know is. what He has given me. Ik weet wat hij mij gegeven I have heeft. His promises. Ik heb zijn beloftes. I got His presence. Ik heb zijn I got tegenwoordigheid. His peace. Ik heb zijn I vrede. got His provision. Ik heb zijn voorziening. I got His power. Ik heb zijn kracht. In the middle of my sadness, I got His joy. En te midden van mijn droefheid heb ik zijn vreugde. One more, Nog één. because this is where I want to land this. En dan zal ik afsluiten. This time, Deze keer we know the story. kennen we het verhaal. Moses' hands was coming down. Mozes zijn hand kwam naar beneden. That is just having meetings like we have had here. Your hands can come down. Dat zijn samenkomsten zoals we hier hebben, dan kun je handen naar beneden zakken. The biggest weapon of the enemy is fatigue in this season. Het grootste wapen van de vijand is vermoeidheid in dit The seizoen. enemy is trying to fatigue you and to wear you out. De vijand wil je vermoeien en je heel moe maken. When Moses recognized his arms comes down, even doing God's work God's way. Wanneer Mozes ziet dat zijn arm naar beneden gaat, zelfs als hij Gods werk doet op Gods manier. And I want you to capture this. En ik wil dat u dit begrijpt. The season has changed. Het seizoen is veranderd. It's no longer enough for me to have God's rod. Het is nu niet meer genoeg om Gods staf te I hebben. need somebody else to help me to hold up God's rod. Ik heb iemand anders nodig die mij kan helpen om die staf omhoog te And houden. this is going to be the key, En dit zal de sleutel zijn. because this is what God is shifting for you for Europe. Want dit is wat God zal veranderen voor u in Europa. We have had individual and they're standing there on the promise, but their arms get tired and then the enemy darkness comes in again and we lose the battle and then we hold up the rod and we pray and we win a little bit and then We hebben die individu die daar staat met die staf en zijn hand gaat naar beneden en op dat moment kan de duisternis binnenkomen. if that's cancer, somebody comes and hold on. No, we're going to hold up the healing rod. En als dat kanker is, dan gaan we zeggen nee, we gaan die genezingsstaf omhoog houden. Somebody's family, we're holding up the rod with you. No, you're tired. Let me find somebody to hold up the rod. En iemands familie vindt dan iemand om samen met u die staf omhoog te David houden. and I would say, Rick and Sabine, let us come and help to hold up the rod of God over Europe. En David en ik zeggen, Rick en Sabine, laat ons helpen om die staf over Europa omhoog te houden. God's ability, Gods mogelijkheden, God's power, Gods kracht, God's peace, Gods vrede, God's presence, Gods tegenwoordigheid, God's joy. Gods vreugde. Let's stand to our feet. I want Laten to we honor gaan the time. recht staan. Can you see it? Ziet u het? I wanted to give you visuals Ik wou u visueel dingen laten zien. because I want to take you from, Want ik wil u nemen so when we come a year from now, van hier naar hier. it's become a culture. Dat het een cultuur wordt. And you have to have a culture to change the culture. En je moet een cultuur hebben om een cultuur te veranderen. It's not enough with visitation, you need to have habitation. Het is niet genoeg een bezoeking, maar je moet een woonplaats hebben. So can we just be honest? David and myself has been honest. Laten we eerlijk zijn, David en ik zijn eerlijk geweest. I mentioned to you 11 years, opiates, pain medication because all the surgery. Ik heb u gezegd, 11 jaar geleden zat ik aan pijnmedicatie, opiaten vanwege al de operaties. I have not had one day without chronic pain Ik heb geen dag gehad zonder chronische pijn. since 1995. Sinds 1995. I have numbness shooting down this leg and I had surgery. They cut a nerve and while I've been standing here shooting pain and this is numb. En dus ze hebben een zenuw geraakt en daardoor voelt mijn been gevoelloos eigenlijk en komt er pijn in ook. If you saw my body, you would see scar, this from the tumor Als je mijn lichaam zou zien, zou je and hier scars all over. een wondes zien van de operatie van de tumor en allerlei wondes. The reason we are sharing some of that story, De reden waarom we die verhalen it's not delen like, wow, you're some superheroes. is niet om te zeggen, wauw, jullie zijn No, superhelden. I'm just giving you a lesson. Nee, ik geef u een les. My burden, Mijn last, my pressure, mijn druk, my pain. mijn pijn. I just have to lay it down Ik moet het on a afleggen, daily basis. dagelijks. And I need to come home En ik moet thuiskomen to a good father. naar een goede I'm laying vader. down my marriage En ook mijn huwelijk My afleggen children. en mijn kinderen. and I'm bringing other people in my life, including people like David and you, to help me to hold up the rod. En ik breng andere mensen in mijn leven, zoals ook David, die mij helpen om die staf omhoog te houden. We're going to be out of here Wij gaan hier in weggaan less than 10 minutes. in 10 But I minuten. just sensed Maar ik voelde
I was almost going after, there were 4 or 5 things, but I felt this was the last activation. Er waren 4, 5 dingen die ik kon doen, maar dit was de laatste activatie. Hold out your hands. Hou je like hand this. op, zo. And I want you to imagine for a moment En ik wil dat je je that you have voorstelt a rod in your hand. dat je een staf in je And hand if I hebt. ask you the question, what do you have in your hand? En als ik je zou vragen, wat heb je in je hand? You maybe say, well, I got this child. En dan zeg je misschien, ik heb dit kind It's suffering right now. en het lijdt nu. Well, I have this diagnosis. Ik heb die diagnose. Somebody else says, I have this marriage. Ik heb dit huwelijk. We have this situation in our family. We hebben een probleem in onze Well, I familie. have this ministry. Ik heb deze bediening. But we have bigger problems than we have provision. Maar we hebben grotere problemen dan dat we voorziening I have hebben. this calling over my life. Ik heb deze roeping op mijn I don't leven. know exactly what to do with it. En ik weet niet wat ik er precies mee moet doen. Is there anyone here, if we're honest and say there's something that we have in our hand that we can lay down? Let's just wave to me, make Als we sure. eerlijk zijn, is er dan iets dat er in onze hand is I dat just we want us to kunnen have an afleggen? upgrade. I want people like David and myself that, Ik wil mensen zoals David en ikzelf. and our prayer is just, we also need to do ministry in a different way. Ons gebed is ook dat we op een andere manier bediening gaan doen. We cannot continue just to give people here. We kunnen niet door blijven gaan met mensen hier te geven. We need to help you to take you over here and give you the process. We moeten u helpen om u naar hier te brengen en u het proces ook geven. That's what we are about to bring you to, chair 1. En daarom willen we u naar stoel nummer 1 brengen. Have a chair 1 marriage, En stoel nummer 1 huwelijk chair te 1 hebben. family, Stoel nummer 1 gezin chair of 1 familie. education, job. Stoel nummer 1 werk of als je naar de universiteit So gaat of here's the school. tool. Dit is de sleutel. Father, you're a good, good father. Vader, u bent een goede vader. And I'm loved by you. En ik ben geliefd door u. Each one of us, we are loved by you. We zijn allemaal geliefd door u. At this very moment on, En vanaf dit moment, for some of you, just sense my future. I just sense the pressure of my future. en voor sommigen is het mijn toekomst. Let the Holy Spirit put it on. Whatever you're carrying, Wat je ook draagt, laat de Heilige Geest whatever u is your zeggen. burden, Wat je last is. whatever is your disappointment. Wat je teleurstelling is. What was that one word, David, that you mentioned? Was one word Wat was earlier dat ene that we felt? The woord? discourage? No, there was one disqualify. Even for people, and I want you to see here. Dus ook voor mensen, ik wil dat je dit begrijpt. And if you even here felt that something had disqualified you, Als je voelde dat iets je gedisqualificeerd you're going to heeft, lay down your disqualification. dan ga je die disqualificatie afleggen. The enemy is no longer going to blackmail you. De vijand zal je niet meer lastigvallen, He's no longer going to talk about your past. bedreigen met je verleden. You can tell the devil about his future every time he brings up your past. Je kunt de duivel vertellen over zijn toekomst elke keer als hij begint over je verleden. He is afraid of his future. Hij is bang van zijn toekomst. So can we all of us just symbolically lay it down? Kunnen we dit allemaal symbolisch neerleggen? Certainly if you are a pastor, Zeker als je een voorganger bent. that church is no longer yours. Die kerk is niet meer van jou. It is his church. Het is zijn kerk. But all that has gone out of it. Maar alles is weggegaan. If you have a business, now it is no longer your business, it is his business. Als je een zaak hebt, dan is het niet meer jouw zaak, maar het is zijn zaak. If you are a school teacher, Als je een leraar bent op school, and that is your calling, en dat is je roeping, you're going to lay down your pressure of it, dan ga je die druk daarvan and neerleggen. you're going to pick up his pleasure. En je gaat zijn plezier, vreugde opnemen. Now I want us to do just for a second, just step back for a little step. Nu wil ik dat we een kleine stap achteruit Why do we nemen. do that? Because of neuroscience, your brain will remember. Waarom doen we dat? Omdat je hersenen dat zullen herinneren. Because we have to take it from here to here. Want we moeten het van daar naar daar brengen. I want you to experiencing the freedom from it. Ik wil dat je de vrijheid daarvan ervaart. Some of you can even feel it. Sommigen van jullie kunnen het zelfs voelen. Emotional pain, Emotionele pijn, rejection, afwijzing, disqualification, dat je niet gekwalificeerd bent, fear, angst, overwhelmed. overweldigd zijn. It's leaving. Het gaat weg. And God is going to you to pick up something new. En God zal ervoor zorgen dat je iets nieuws opneemt. I want you to close down your eyes and pick up the rod. Go Ik down, wil dat je je ogen sluit en weer die staf opneemt. and then I want you to pick up a rod. Dus naar beneden gaat en die staf opneemt. It is his. Het is van hem. This is God's rod. Dit is Gods staf. God's family. Gods familie. God's peace. Gods I vrede. speak shalom.
Ik spreek shalom. God's presence, Gods tegenwoordigheid. God's power, Gods kracht. God's authority, Gods autoriteit. God's joy, Gods vreugde. God's freedom. Gods vrijheid. Father, we're just going to hold you up over Europe.